speciaals gepland. Wow. Ik heb 2 kilometer gevaren en toen is het al gezonken. Doeg! Hallo metrolezers en kijkers, dit zijn de reismeisjes vanuit Stockholm. En vandaag bezoeken we een heel bijzonder museum. Voor mij is het museum heel bijzonder, want mijn opa heeft dit altijd al willen bezoeken, maar is er nooit van gekomen. En daarom heb ik iets speciaals gepland. Dat zien jullie zo. En er zit ook nog een ander Nederlands tintje aan dit museum, maar dat gaan we allemaal uitleggen. Dit schip heeft meer dan 300 jaar in de zee gelegen en 98% van dit schip is nog het origineel en is dus bewaard gebleven. Echt super indrukwekkend. En het is ontworpen door een Nederlander. Het is wel een grappig verhaal eigenlijk, want toen het wegvoer uit Stockholm heeft het nog geen 2 kilometer gevaren en toen is het al gezonken. De Vasa is gezonken doordat er water door de kanonsgaten naar binnen is gekomen. In eerste instantie dachten ze dat dit kwam doordat de kanonnen los zaten en dat daardoor het schip heen en weer ging. Maar nu blijkt het ontwerp van het schip te zijn. Hij is te hoog, te dun en er was te weinig gewicht aan de onderkant van het schip. Daardoor wiebelde hij en was hij instabiel en kwam het water naar binnen. Voormalig geschiedenisleraar vindt mijn opa dit schip dus helemaal interessant en hij heeft zelfs een model zoals dit, alleen al iets kleiner, in zijn gebouwd en in zijn woonkamer staan. En wij gaan mijn opa verrassen met een FaceTime gesprek, zodat hij er ook een beetje bij is en dat hij het toch nog een keertje kan zien. Hey opa! Zo, waar ben je nu? Nou, ik ben in een heel bijzonder museum en ik dacht dat vind jij wel leuk om ook te zien. Ik ben bij de Vasa. Ik ben bij de Vasa. Mooi hè? Wacht, ik zal hem eens even omdraaien. Kijk eens aan. Dat is leuk. Ja. Doeg! Dit waren de reismeisjes vanuit het Vasa Museum. Tot volgende week. Tot volgende week.